Het wie al verwachten dat hij net bleef zou, maar Oussama Assaidi verruilt het sportclub Heerenveen voor het Engelse Liverpool. Nevens technisch directeur Hansma Spietig, maar tegelijk ook reclame voor de club. Dat zo'n speler naar een topclub gaat. Assaidi speelde 68 keer voor Heerenveen en scoorde daarin 20 keer. Wij willen ons nog steeds aanvallend versterken en op het middenveld. En dat blijft zo. En daarbij moeten we wel kijken naar de prijs en naar de kwaliteit. Die moet wel in verhouding zijn. De transfer van Assaidi houdt de Veensters kansen om nieuwe spelers aan te lokken. Juster waard al een nieuwe spits presenteren, de Ierslander Alfred Finn Bogason. Hij komt door van Lokeren. Ja, het is een mooie club met een fantastische historie. Goede spelers, dat gaat naar grote ploeg. En ik ben heel tevreden dat ik ben hier. Ja. Kende je Heerenveen al voordat deze club zich meldde bij jou? Ja, je weet dat grote spelers om Huntelaar en Nistelrooy heb hier gespeeld. En het is een fantastisch stadion en alles is top hier, zo het is mooi.